Jongen. Dan laten ze zich de bal weer afnemen. Ach god, kunnen ze hem weer niet vasthouden. Zij kijkt te zoeken en dan vleuren met dat ding. Moeten we hem terug naar de keeper. Wat een stelletje shithoezer. Angsthazen. Verschrikkelijk. Haha. Allee, trap de bal uit en dan vleuren. Ja, aannemen. Goeie opening, prima. Bal vasthouden. Zorg dat ze erop zit. En zoek dat geitje. 1, 2, tikkie-takkie. Ja, goed zo. Mooi. Zo wil ik het zien. Ja, prima. Hey, ho. Daar geeft dat. Wie nou erin? Wat? Helemaal erin? Mijn goudaantjes, mijn kampioenen. Olé. Jetzt geht's los. Mooi zo jongens, dat moet op gedronken worden. Stand by. Zo. Hier, dit een fanmail. De televisie blijft je ook te bij. Nee, dat hebben we opgezakt. Ik heb het gezet, maar er staat een programma zo in. De gezet wil alleen bezorgen als Appetit het abonnementsgeld betaalt. Heb ik betaald. Je moet elke 3 maanden betalen. Niet 1 keer per jaar voor 3 maanden. Dat trappen ze niet in. Hè. En hier zeker alleen maar rekeningen. Ja, meest aanmaningen. Man, wat zal ik blij zijn als ik van dit af ben? Aanmaningen. Deurwaarders. Noorheffingen. Ik kreeg er het van, hè. Nu kan ik niet zien of de advertentie van de Soester wel goed instinkt. Die stond er de vorige week zaterdag al in. Maar ja, toen zat toen natuurlijk de hele dag volleybal te kijken. Basketbal. Het zal mij een rotser zijn. Nou, welke stom sport als toe zit te kijken. En wat een fatsoenlijke advertentie. Nou, wie is het nu eens? Schitterende woning. Van alle gemakken voorzien. Met tuin op het zuiden. Wie verzint het? Is toch allemaal waar? Oh ja, natuurlijk. De verwarmingsketel, de lijk wie je ziet. De vensteren gaan niet toe. Geen 1 deurslut gewoon. Een kwart van de dag is er vanaf geweest. En dan, in geen ene tuin hier in de buurt, staan zo'n fraai distelen en brandnetelen wie hier. De tuin is alleen te bereiken hier met een vlammenwerper of een kapmet. En daarbij, de tuin ligt hier op het noorden. Koud, nat en schoeverachtig. Dicht was een huis met tuin. Ja, om in te luieren, om van te genieten, om in te zonnen. Niet om ik de pokkel erin krom te werken. Dicht op de groenvingers. Ja, voor een kleine kas, voor het orchideeën te kweken. Of voor een rozenperkje gaat bij te houden. Niet om buim te kappen en huid te maaien. Daar heb ik geen tijd voor. Nee, want toen heb je die sport 24 uur per dag. Ja, dat is best vermoeiend. Oh ja. Van studio ga je naar sportweekend, van sportweekend ga je naar de Pruis met de Bundesliga. En weer nog het belangrijkste. Ja, een rekening van de bondwerker voor het verstellen van mijn ijsberenbondjas. Alweer? Vorige maand ook al. Ja, gek hè? Het is juist of de jas met warm weer langer wordt en met koud weer korter. We lachen, ik kan toch gaan goed niet, mens. Ja, eigenlijk wat bezin je zo met het weer met verangerende jas? Mag ook wel voor 10.000 guien. Ja, en maar klagen, hè. Hé, hier. In een dikke brief. Van Johns Knakworst Imperium. Ho, is misschien wel een geluksnummer. Heeft ze een prijs gewonnen? Miet er maar weg. Ik houd niet van knakworst. Als in Zwitser, wat ze er allemaal doorheen draaien. Koeienpens, varkensuig, kippenstroot. En dan gooien ze er hemperke zout bij. En een hemperke smaakboeier. En dan wordt dat zo doorheen geruurd. En hop, dan hup ze weer zo'n zootje zwijnerie.
Brrr, knakworst, ik gruw er gewoon van. Nee hoor, dat hoef ik niet. Maar de brief komt uit Canada. Daar eens, al komt er van de maan. Wegmieteren, zag ik. Aan de heer Ruip staat persoonlijk stuit erop. Ja, dat zetten ze altijd erop. Dat is om het interessant te doen lieken. Trap dat toch de nummer zo in, is gewoon reclame. Nee, is gans gedang volgens mij. Waar de neef stuit erboven. Oh, ja, dat is de nutste truc. Ze werden nog familiair ook. Net doen alsof ze familie best, dat geven een bind. En dan voelen ze zich nog verplicht ook om de rotje te kopen en op te fretten ook. Stil nou hoor, het is een persoonlijke brief, het is geen reclame. Hoor, Wat een waarde zever. neef, waarde neef. Je zult wel verbaasd zijn om na zoveel jaren iets te vernemen van je oud-oom John uit het verre Canada. Huh? Ruim 20 jaar geleden ben ik hier naartoe geëmigreerd en ik heb mijn fortuin gemaakt in de knakworst. Wat hè? Door omstandigheden ben ik nooit getrouwd en heb dan ook kind nog kraai op deze wereld. Ja, nou en? Thans ben ik ernstig ziek en mijn dagen lijken geteld. Als Toch nog zou ik zo'n- het zeer plezierig vinden als Johns knakworstimperium in familiehanden bleef. Ik kreeg eigenlijk een onkson. Ik zoek dus een erfgenaam of opvolger en doe dat onder mijn neven en nichten in Nederland. Daar ik echter allemachtig. vind dat het gezin de hoeksteen van de samenleving vormt. En ik mijn imperium alleen wil overdoen aan een door en door fatsoenlijk en godvrezend echtpaar, heb ik besloten om als laatste bij jullie een paar dagen te logeren. Dat kan toch gaan niet? Bij alle neven en nichten die ik tot dusver bezocht, voerde ontrouw, overspel en echtscheiding de boventoon. Zulke mensen gun ik mijn bedrijf niet. Ik hoop bij jullie vrede en rust te vinden in een harmonieus gezin. Ik arriveer de dag na Pasen. Wat hè? De dag nog, Porsche. Wat is vandaag? Is dat kerel ram gek geworden? En rot maar op met zijn neerlijden. Het is hier een herstellingsoord. En Frits ik maar gaat klemmen aan die knakworsten van hem. Jongen, Sam, ik heb zo de mieters in zeg. En dan nodig zichzelf in goed. En de kooi wordt verkocht. Dan komen we natuurlijk nu kijken. Nee, hoor, ophoepelen dat kerel. PS. Mijn bedrijf heeft een omzet van ruim $30 miljoen per jaar. Er werken meer dan 100 personeelsleden en de winst is per jaar ruim $10 miljoen. Ik zal me geld beklopt zijn zeg om mijn kooi te laten gebruiken als hotel. Door zo'n knakworstenboer uit Canada. Met van die godsdienstige ideeën. Huh? Wat hè? Wat zag je toch? Mijn bedrijf heeft een omzet van ruim $30 miljoen per jaar. Meer dan 100 personeelsleden en een winst van ruim 10 miljoen. Allemachtig zeg. Zeg dat. Jammer dat dat ons naast voorbij gaat. Mens, wat bazelt ze nu? Ja, du hörst toch wat de man zegt. Een vredelievend, harmonieus, godvrezend gezin. Geen ontrouw en overspel. Als de man strak komt, dan stuur ik hem gelijk weer hevens. Doe hebt zijn vriendin, eigen vriendje. We hebben een gouden dak. Een huis met een gouden dak wat verkocht moet worden om de show te kunnen betalen. Ja, en nog zo'n het $10 miljoen. Ja, niet voor ons weggelaten. Oh nee? Nee. Die man is zwaar krank. Met een paar weken is dat dood, misschien met een paar dagen al. En als hij zoet is, niet. Wie verleeft dat weer zin, hè? En wie harmonieus en vredig hier alles tussen ons scheet, hè? Oh, en als zo ziet wie keurig en ordelijk hier alles geregeld is, hè? Nou, dan is dat knakworst de boet zo van ons. Toch niet zo walgelijk. Janine, delen met zout of delen met 10 miljoen? Dat is toch wel even een ander, of zeg je met 10 miljoen? Dat is toch wel even een aanmerkelijk verschil, hè? Ik doe er niet met. Janine, samen delen. 2-2. Die 10 miljoen.
Jazeker. En de rest dan? Verpatsen, inpakken en afhouden. Schof. Nee, Janine. Dat is juist heel erg slim, meidje. De onkson, die ligt daar al lang ergens wiet weg op de kerkhof. En waarom weten we niet? Alle neven en ich waar hij geweest is, dan mankeert hij gedaan. En we kunnen toch wel een paar weken doen, net alsof. Doe en ik. Ja, Harmonieus en verleden. ja, en godsvrezend. Godsonmogelijk. Janine. Nee, 10 miljoen. Oké, ik doe het. Brave meid. Zeg, toch niet of ik toen je verhuntje ben. In een liefdevolle, harmonieuze relatie, wie nog zon dat zuid, is het vrouwtje gehoorzaam en volgzaam en doet alles wat de man wilt. Verrek er maar met. Ik ken die milieus wel, wo nog zon in geloof. Mama toes bij de kengel aan de kookpot en papa door weer en wind op pad om de kosten te verdelen voor zijn gezin. Ja. Doe hè. Door weer en wind. Man, is motregen blijft stoel in de nest liggen. En om het jaar een kindje, hè, als God bleef. Oh nee. Ja, Ken je? ja, Ik moet er niet aan denken. 10 miljoen. Niks. Dan gaat het ganse feestje maar niet door. Geen kenjer. Van wij trouwens, van dich toch zeker niet. En wat is hier mis met? Ja. Doe, ken je verwekken. Weet ze nog wel wie dat moet? Ja, Ja? Weet ze nog? Wie voor het vorig jaar ons seksleven nu in land in willen blazen. ja, maar... Ja? Ja, Wie voor toen een huisje heb ik gehuurd in de Ardennen. Wie ik toen s'avonds, trillend van verlangen, op een schappenvelke naakt voor het haardvuur op dich loog te wachten. Zo het stoet tot ik weet niet wie laat in de nacht te kieken. Wie Arnold van der Leyden zich in Seoul zich een stonk te kluppelen door. ja. En dat was pas een belevenis. Ik ben blij dat ik dat niet gemist heb. En trouwens, toen ik meteen daarna bij dich kwam, toen sleepst hij al. Ja, vind je het gek? Waar verdorie 2:30 in de nacht? En hij is het vuur nog laten uitgaan ook. Ja, en het is toch nooit meer aangegaan. Nee. Goed, geen kenger. Slecht, geen kenjer. En vrouw Huntjes, die moet ook meedoen. De hulp? Dit die ermee te doen? Ja. Die weet dat weer gaan zeggen. Die kent ons door en door. Als hier een mond voorbij gaat, dan hebben we een probleem. Had dat we dan ook allemaal nu pas weten van de ouwe. Ja, en mevrouw Huntjes kan zo komen. Zeg tegen het maar. Ja, hé, dank dich de koekoek, doe dat zelf maar. Ja, Janine, het moet wel allemaal acceptabel overkomen, hè. Alsof we ons weer helemaal verzoend hebben. Zeg Ja, maar. dat zal ze geloven. Nou, afgelopen vrijdag wist toen de helft van het servies aan diggelen hebt gesmeten. Ja, en vindt ze dat gek? De andivie wordt aangebrand. De erpel hingen onder de drek. En het vlees wordt van binnen rauw en van boete zwart geblokkerd. Koken kent u helemaal niet. Nee, dat kost die moeder beter, hè? Zeg, laat mijn moeder de boete, hè. Als ik gedaan heb wat die gezegd heeft, hoor, ga ons niet met die getrouwd. Nou, heeft ze mij nou geloesterd voor de ene keer. Nou, dat loeder. En dan de fijne papa van dich, met zijn alcoholprobleem. En met zijn vieze punt niet van de vrouw niet af kunnen blijven, hè. Dat smiegt. Mijn pap was een man met aanzien. Daar heb ik veel van geleerd. Ja, vreemd gewoon. Bijvoorbeeld. Nu moest u een schoot naar mij loesteren, meneer Bob Reupzaad. En nu moest u een schoot naar mij bloesteren, Janine Reupzaad. Ja, zussen nu, het wordt helemaal niks. Om de geringste shit hebben we weer ruzie. Ja, maar dan denk toch eens aan dat geld. Ik ben helemaal niet gewend om levenaardig tegen dich te doen. En dat voor een paar rotcenten van een of andere onbekende nonk. We missen nonk schon überhaupt. Ja, dat wordt een ganse geschiedenis in der tijd. Ik geloof dat dat de jongste broer is van mijn pap. En de is naar het buitenland getrokken. Nou, een affaire met een vrouw, geloof ik. Ah, ooghalen. Zit in de familie, hè? Affaires met vrouwen. Nu, hoor daar bij dat zit. Mevrouw de nymphomane herself. Onverzadigbaar beste.
Impotent, dat bestoe. Oh god, dat zal ze nog hebben. Nee, dat is het beltje van mevrouw Huntjes. Ik ga hem wel open doen. Nee. Ik ga maar. Ik kan je gelijk een en ander zeggen. Dacht ik eigenlijk van hem af te zien. Kun je een of andere nonk met een paar rotcenten. Maar 10 miljoen, toch? Zo. Ja, mevrouw Huntjes. We zijn weer helemaal goed met een. De postdag, die hebben ons weer bijeengebracht. We zijn toch weer zo verliefd, hè? Wie is het Ja. was dan mogelijk? Nou, de herrie van afgelopen vrienden. Och, Ik dacht, die houden elkaar de hersens in, dacht ik. nee. Ik dacht, ik ving hier een paar lieken, dacht ik. Zijn ze wel goed met elkaar? En de nachten. Nee, te geloven. Oh, voor Huntjes, de nachten, hè? Oh, die zijn toch zo verrukkelijk, hè, schat? Nou! Het is me net alsof wie in onze bitterbroods werken. Oh, hè? Ja. Nou, we zo'n begin dan. En zo in het Ja, nieuwe ja, vuurjaar. ja. Hoe Jazeker. is dat? Een nieuw vuurjaar, een nieuw geluid, vrouw Huntjes. Oh, dat heb ik nog nooit zien kussen. Weet je wat? Ik ga hier eens even de keuken op en dan zet ik een lekkere bak koffie. En met de vieren zal ik maar zeggen. Bah! Wilt ze mich nooit met peunen? Nou, waarom niet? Man, ich sting so den Mul. Potz die Tank toch eens. Als stichtingen zou ze willen aanwennen om het dupje op de tandpasta tube te draaien, stond ik door iedere keer gaat te kniepen in zo'n uitgedroogde slappe staaf, waar toch niks uitkomt. Ja. Dat probleem ken ik. En er is een paar frisse hamburgers op de badkamer, is zeker zo prettig. Dat kent. Zo gauw als toedig hebt aangewend om eens achterom te kijken als ze naar de wc is geweest. En eens met de luchtverfrisser te spuiten, zodat het niet dummer liegen van die in een gierkelder terechtkomt. En waarom slingert die maandverband die overal door de kooi? Nou, Dat is pas fris. dan zullen we dan die afgeknipte teennagel van dich hebben. Dat trapte ik vanmorgen ook weer met mijn blote voet in, hè. Ja, en onze kamp, daarvoor liep met die horen. Daar werd ik toch zo misselijk van, hè? Nou, dan vertrekst toch. Nou, ik zou blij zijn als ik gewoon ken. Wie me toch zo te irriteren aan dat eeuwige vet van die. Oh, een lekker bekje. Kijk, nou, wat ben ik blij dat het wel goed is tussenuit. Ja, dank u wel. Ja, vrouw Huntjes, kijk, we moesten het toch samen oplossen, hè? De beste rit samen begonnen. En dan moest het ook samen volbrengen, vingen we. En weet je, vrouw Huntjes, hè? Misschien hè, dat we ook nog, om onze nieuwe relatie te bezegelen, een liefdesbaby maken. Oké, verslecht. Mag ik wel even in de deur? Dat hoeft dus niet, hè. Ja, maar Janine, als mijn leven non komt, dan moet hij slapen op mijn kamer. En weer als twee geliefden, we brengen toch de nacht het liefste samen door. Hè? Oh, mijn jaar, alweer dat geronk en die scheten even mee. En je moet ook niet meer zo vloeken. Leefs gaat goed niet meer. We zijn een toonbeeld van liefdevolle harmonie. Ach, Bars! Wat? Als ze zo moest hosten, dan is het juist of eens de Bars. Dat zei je. Vrouw Huntjes, ik moet nog wat zeggen. We krijgen een logé. En een oom van mij, daar kun je een tijdje logeren. En die moet op mijn kamer slaapkamer. Moet op mijn slaapkamer slapen. Ja. En ja, kijk, Janine en ik, we slapen nu toch weer goddelijk samen, hè. Ja. Ja. Maar, kent je dat regelen? Ja, tuurlijk. Ja. Dan gewoon ik gelijk aan de gang, hè.
Och joh, dat vult me nog geen in. Ik moet achter dat bord aan, hè. Ja, School dat men van de zoekt makelaar. Kom, we drinken ons nog Ja, een Hansje, ik ga gauw de tuin in en dan ben ik de makelaar wel. Toch fijn dat het wel goed is tussen nog, hè? Enig. Niet zo lang geslapen vannacht zeker, hè? Nou, kijk mevrouw Huntjes, het zit zo, hè. Zo, dat is fertig. En dames, nog een aan de koffie. Ach ja, vooral niet onderheen, hè. Er moet een hele hoop gebeuren. De tuin moet dus wachtwaardig een grote beurt krijgen. Allee dames, vooruit, laat gewoon, aan de gang. En hier in de kamer moet ook een schoot weer opgeruimd en gestofzuigd voor met mijn liefste non komt. Allee, vooruit, hop, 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 beginnen. Allee, laat gaan. God, meneer het echt een vuur, je hoort in de bol, hè? Ja. Zo, allee. Slijmbal? En dat voor een paar rotcenten. Nee, Janine. Voor een paar dagen. En dan la dolce vita. Het zoete leven. Oh, ik zie me toch al in een luxueus appartement ergens. Of misschien wel in een luxe penthouse. Van mij? Huh. Oh ja. Eerder ergens in een flatje Agwag in een achterbuurt met een hele hoop sociale. En iedere avond de chicste vrolie. Kijk maar hoe, tussen degene zo op dus. En ik in een knalrooie Ferrari. Vergeet ze niet eerst van die zelf af te betalen. Mens, tu hebt toch een schat fantasie. Trouwens, wat gij sticht doen met die deel? Ik ga naar een warm lunch. Sneeuwwitte strand. Azuurblauwe zee. En dan een stil van die bodybuilders om me heen. Zo stom is het ekkelste van de werken. En dan de chai van een paar jaar inhalen. Tussen wel, onverzadigbaar. Geen huishouden met doen. Dat wordt dan voor me gedaan. Lui, altijd al geweten. Aardslui. Wat toen nu niet zeggen? Olympisch kampioen sport kijken. Net zoals toen was gaan doen. En in een film, tv-studio gaan wonen. Neven de sportshow van Arnold van der Leyden. Ken ze Kiki, wie daar iedere dag toch een beetje steut te huppelen en te hopen. Meneer, mevrouw, er zit een ziekenwagen voor de deur. Och, Nou, John! Oh, kom. En een nonk? In een ziekenwagen? Is dat man niet goed dan? Ja, ja. Jongen, wat zit die zwaar zeg. Oh, wat zal daar in godsnaam in hemelsnaam in zitten? Heb je een goeie reis gehad, nog John? Knakhoes, Mr. John kent niet zonder. Knakhoes? De man moet fris spullen hebben. Oh, hier, we er alle. Ja, Mr. John, we zijn gearriveerd. Jazeker. Welkom in mijn fijn huis dat van voor tot achtervurig opstuit. Namens mijn vrouw mag ik wel zeggen, mijn huis is jouw kastelen. Ja, ik verstand dich wel. Ja, nou. Maar volgens mij, het ding aan schwandig junkie, dat is nog net zo slecht als wie ze op de middelbare school zo zijn. Want du best toch Jochem, hè? Jochem? Weer had je vroeger een gecastreerde kater. Die hebben ook zo. Het zal wel aan de naam liggen. Ja, nog zo. Maar iedereen noemt me nu Bob. Ja, wat een onzin, hè? Jochem is Jochem, en wie zei het Zwitser? Jochem. Jochem, die van mij. Mr. John, zit je goed hier? Ja, dat gaat wel, maar is er hier ook een tuin? Ja, kijk, ja, maar Mr. John wil iedere dag even een ommetje maken en in een hele prachtige tuin. Ja, weet ze. Zo'n schone tuin op het zuien. Ja. Weet ze wel, Ja, met ja. van die schoon bloeiende bloemen, ja. En van die geurende kruien, ja. En een rozenhof, ja.
Nou, dat hebben we weer voor u gewerkt. Ja, zeker. Ja. Wat bazels te nu, man. We hebben een tuin op het zuiden, er komt nooit de zon zo hard gedoonkroet. Wat zegt ze? Dat we allemaal kleurige kruiden hebben in onze tuin. Ja, nog zo'n kiek. Weer leven macrobiotisch. Ganz kort wie de natuur weet, ja. Dit wordt een drama. Kijk, een drankskeurig. Een drankje. Hoe heet drankje? Jo, kijk eens, Mr. John. Een drankje voor u, alsjeblieft. Wat fijn trouwens, dat je hier zo heel gezond doet. Oh, ja. Want Mr. John, de uit alleen maar ongespoten groenten. Ja, en heel veel rookos. En heel weinig vlees. Aan knakkoos. Ja, waar ook zien knakkoos natuurlijk. Ja. Aan een drankje. Ja, en zijn drankje natuurlijk ook. Ja. Kijk, dat is een zuiver plantaardig drankje is dat. En dat is homeopathisch tegen al zijn aandoeningen. Oh, ja. Wat zegt dus Nungsje dan allemaal? Oh, alles shelter. Symbiotische verlammingsverschijnselen van het parallelle zenuwstelsel. En fonetische afwijkingen in de stoelgang. Ja. En stoornissen in de hart- en de leverfunctie. Ja, dat ook. En obstipatie, het er ook last van. Ja. En laterale depressies. Fonetische, dat had je juist al gehad, osmotische dwangneurose, met een psychotische inslag, ja, dat ook, en winderigheid. Allemachtig. En dat allemaal bij ene mens. Ja, maar het kan best zijn dat ik het vergeten ben, hoor. Maar hoofdzaak is dat Mr. John niet alleen gelaten kunt worden. Nee, ik blijf bij hem 24 uur per dag. Ik bewaak hem hartstikke goed. Ja, het is alsof het een kindje voor me is, joh. Gewoon zeg. Heb je hier ook een toilet in de buurt? Oh ja, die deur door, eerste deur naar rechts. Ja, ik vroeg dat niet voor mij, ja, ik vroeg dat voor Mr. John, joh, want ik heb heel moeilijk zijn plaats ophouden, joh. Ja, dat drankje, dat stimuleert enorm zijn neerfunctie, joh. Ja, en als hij dus roept, ik moet plassen, dan moet hij plassen, want anders, Anders dan? ja, dan wordt het hier natuurlijk dweilen. Wanneer? Ik moet plaatsen. Kom weg met jou. Wat duizend pien! Dat wordt schrikken, ja. Ik moet plaatsen. Ja, kom maar, zal Molly het even met ik regelen. Ja, kom maar, ja, ik ga niet. Dit houden we toch nooit vol. De man die is hartstikke krank. En dan, we moeten voor die verpleegster, die Molly laten. Er stond niks over een verpleegster in de brief, hoor. Zo, dit zal goed doen nog zo'n reis. Hoe zijn ze? Nou, de wc, de noemt moesten nodig. Ja, vrouw Huntjes, luister. Er moet een hele hoop geregeld worden. Ja? Wilt je mijn kamer klaarmaken voor nog zon en de kamer neven voor zijn verpleegster. De tuin heeft wacht nodig, een grote beurt nodig en de vloer en de keuken moeten schoon in het sop gezet worden. Want nu komen we voor het huis, zeg je maar dat de verkoop niet doorgaat. Hier in de kamer moet het koperwerk gepoetst, de ramen gelapt, de vloer moet eens weer opgeruimd en vergeet vooral niet te zuigen. En dan heb je dat je alleen nog maar onbespoten groenten koopt en alsjeblieft niet meer roken. Ja, en de afwas moet natuurlijk aan de kant, hè. En dat allemaal nog voor de middag. Ja, als het even vergeten, joh. Oké. Want er staat voor ons ontzettend voor op het spel. En vrouw Huntje, je moet ons helpen. En weer helpen u. Zeker. Het is natuurlijk even door de zure appel herbied. Het is maar voor een paar dagen. Ja, ja. En we zullen u ook heel goed belonen. Ja, dat zeker, ja. Ja, aan de gang dan maar. Ja. Eerst die kamers waar. Ja. Zo. De tuin. Ja, dat zal ik dan maar zelf gewoon doen. Ik geloof met die 10 miljoen toch niet langs de naast gewoon. Dit moet lekker. Zijn ze wij? Ja, ik geloof dat ze weg zijn, ja. Mr. John. Moest eens kijken, dat was eigenlijk stief van iemand zitten. Oh. Stikwaarempjes,
Dat is een rol zo al niks zie. Wat is het hier? Zootje zeg. Mr. John, Ja. dit is niet de juiste manier om uw neven niet te leren kennen. Oh nee. Nee. In Noord leert ze pas een vriend kennen. En ik ben Noord. In Noord. Ik ga ze gaat dood. En eens kijken wat ze nu nog voor vrienden over hebben hier. Jij gaat Gerrits niet dood. Dan mankeert helemaal niks meer deug. Het enige wat Gerry doet is toneel spelen. Oh ja. Ik speel de lui uit wie een goede kaart op de troef moet Ja, spelen. maar volgens mij komt er nou aan. Wat is het? Oh, snel. Doe je dat doen? Dat doen we. Anne, ik eet het beetje nog zo. Kent je al een beetje wennen? Ja, het heet wel, maar ik wil eens de tuin in, hè. Ik wil eens in de tuin gevaren weer, joh. Dat gaat nu even niet. Ja, waarom dat niet? Maar ik wil eens een keer gevaren werden in een tuin. Ja, maar doe zo niet nu, want daar zijn ze, in de tuin zijn ze hoogspanningskabels aan het leggen. En daarbij hebben ze ook nog een niet ontplofte bom ontdekt. Wat een boom. Ja, ho, een kleedje maar hoor. Oh. Een bumpje. Zeg maar zo'n soort veredelde knaller zal ik het maar noemen. Maar die ligt nog altijd. En ik ga die man nu gauw helpen. Kijk eens, gek hè. Een bom. Die is er nooit een vleesje overgekomen hier. Dat weet ik nog van in de oorlog. Zo, aan uw kamer wordt gewerkt. En ook aan die van u, mevrouw Zeg maar Molly. Molly. Ja. Ja, hier slaap in de kamer neven ons John. En mijn man en ik weer slapen aan de andere kant van de gang. Zeg, en we slopen de kinderen dan, hè? Ken je, veel hebben gaan. Een godsvrezend gezin, het kinder. Zo weet je wel van die jongens, van die rodo's, hè? Die zijn groot in de straten zouten. En van die giebelende meiden zo, net zoals die op een moeder liegen. Nee, een godsvrezend gezin zonder kinder is geen gezin. En een godsvrezend gezin zonder kinder, dat is al zeker niks voor mijn oogstimperium. Nee. Een gezin zonder kinder is incompleet. Ja, die ken je. We hebben er dus 3. 2 meisjes en een tweeling. En die logeren op het ogenblik bij mijn moeder. En dan hebben we nog een jong. Maar die is op voorjaarskamp. We hebben 3 voor ons alleen. Och, wat deed mij dat nu toch deugd, zeg. Maar wie heet ze? Marit en Suzanne. Ja, en de jong die het Walter. Ja, maar ik geloof dat ik mevrouw Huntjes weer roepen. Zeg, de Walter van DG, is dat net zo'n deugd? Dat is wie stoer vreugderoors. Wat bleef nog zo? De Walter, is dat net zo'n rode wie stoer de vreugderoors? Walter? Ja. Wat? Oh, Walterke. Ja, het Walterke. Ja, nog zo, wat zal ik zeggen, hè? Zeg, en den tweeling van u, die lieken natuurlijk heel veel op uw vrouw, niet hoor? Tweeling? Ja. Oh, ja, tweeling. Ja. Eén gezicht, sprekend lieken die. Ja. En wie heet ze ook weer? Rietje en Fietje. Nou, meneer Rutsa, nu maak ik toch zeker een grapje niet hoor, want die vrouw heeft juist 2 ganse andere namen gezocht. Ja, maar ik maak me toch wel gauw de tuin in. Want ze zijn gewoon nu ouder aan het riool klommelen. Zeg, vind je het goed dat die zijn nu allemaal voor zichzelf bezig, dat ik me heel even kon opfressen? Oh, Ja? men heeft me opgegaan toe, maar joh. Ik heb mijn drankje gehad, dat is waar, joh. Oh ja, daar word ik als je zo bang voor. Ja, ik weet. Zeg. Mama, dat was er zo stief van allemaal. Ons even trainen. Maar joh. Toch heb ik geen idee dat die gaat niet klopt, zeg. Die kennen de namen van hun poeten nog niet eens. Wat? Er is met een tuin aan de hand. Nee. Volgens mij spreek je niet de waarheid. Nee.
Dat kan nog leuk werden, niet? God, ik kan wel weg, het geloof ik. God, wat een drukte.